openingszin van het tromboneconcert van Jan Zandström, Don Quixote de la Mancha. Een eerbetoon aan het belachelijke, het intuïtieve en emotionele mens die bezig is met zijn onmogelijke strijd tegen het rationalisme en het intellect. Als een solist moet je hier helemaal all the way gaan. We gaan zingen, we gaan acteren, springen, de meest rare fantasietaal komt erbij en een paar hele bijzondere cadensen die eigenlijk de strijd aangeven van hoe Don Quixote vastzit in zijn eigen gedachtes en hoe hij de wereld wil verbeteren en beter maken. En natuurlijk is een heel beroemd voorbeeld de strijd tegen de molens, maar dat wordt op een heel aparte manier wordt dat weergegeven. Het gevecht van Don Quixote tegen alles wat hij ziet als kwaad, maar ook natuurlijk zijn eigen rare gedachtes en zijn schizofrene persoonlijkheid, leidt ertoe dat in dit concert een aantal cadensen zitten die heel bijzonder zijn voor de solist. Je wordt uitgedaagd om een aantal zaken uit te beelden die de strijd van Don Quixote aangeven. Nou, dat gebeurt onder andere door een tennisservice. Nou, ik hou van tennissen, dus dat zou goed moeten komen. Dat ziet er ongeveer zo uit. Eén. Andere is kleiduiven schieten. Dat beeld je op deze manier uit. Raak. Van insecten, vlooien, moet Don Quixote niks hebben. Is hij bang van? En zijn grote aanbidding voor de zon. Met al deze rare fratsen is het eigenlijk de bedoeling dat de solist dus dat over gaat brengen wat Don Quixote wil gaan zeggen. Op 11 december speel ik dit prachtige tromboneconcert Don Quixote de la Mancha van Jan Zandström samen met het Open Fanfare Orkest onder leiding van Willem van Zee in de Hanshof in Zutphen. Ik hoop jullie daar allemaal te zien, zodat jullie kunnen luisteren naar dit fantastische stuk. Vol met rare fratsen, mooie trombonenoten, zang, geschreeuw, acteren en bovenal geweldige muziek en leuk om naar te komen kijken. Ik hoop jullie allemaal te zien. 11 december, Hanshof in Zutphen.